Nu is het nog leeg, maar hier gaat het volgende week zaterdag gebeuren. De tweede editie van Vierlingsbeek Open Air. Vorig jaar was de eerste editie met Roweise. Toen hebben we het nog midden op het plein gedaan. Ja, Vierlingsbeek Open Air zegt het al, in de open lucht. Alleen we wilden dit jaar heel graag Guus Meeuwis boeken. En goed, omdat we wel later in het seizoen zitten, hebben we toch besloten om een grote overdekte feesttent te houden. Ja, het begon ooit met dat Vierlingsbeek de Brabantse dorpenderby kon winnen. Met het programma van Omroep Brabant. Als afsluiter daarvan hadden we dus een eindfeest. En zo is de samenspraak met Herbert Thijssen en Maat Hermans besloten om daar Roweise neer te zetten. Zo is Vierlingsbeek Open Air ooit ontstaan. Nou, vervolgens dachten we van het is een leuk evenement om met grote namen door te zetten. En zodoende gaan we nu de tweede editie met Guus Meeuwis verder. Zoals het er nu naar uitziet in de kaartverkoop, denk ik dat we richting zo'n 3.500 mensen gaan die een groot feest gaan vieren in de tent. Niet alleen Guus Meeuwis zal die avond de bühne betreden. Daarvoor staat BZB, ook een bekende band. Daarvoor staat de Victorin, die komen uit Raamsdonksveer, hebben al meerdere malen in Vierlingsbeek gespeeld. Zijn ook bekend van 3FM en dergelijke, hebben ook wat eigen nummers. En daarvoor speelt 30+7 en 30+7 komt uit de buurt van Broekhuizen. Het muzikale geweld zal de 24e vanaf 6 uur 's avonds losbarsten op het sportpark van Volharding.